Wilco Willems. Radio Parkstad. Het gaat zomaar gebeuren, hij is binnengekomen. Hallo, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, Willem van der Klei, we halen hem zo in één keer vandaan, samen met Arie van Opzij. Leuk. Hallo. Hallo, Arie van Opzij. U bent de man van de Verzamelstaten en zoiets allemaal. Ja, ik ben van de Verzamelstaten. Hè. Oh, ja, dat is een beetje buitenlander ook nog. Ja, maar ze van Opzij allemaal vandaan natuurlijk. Ja, we kregen net nog een leuk berichtje. Gaan we het dadelijk ook nog even... Ja, gaan we het even over hebben, hè? Gaan we het dadelijk even over hebben. We worden in het buitenland zelfs tussen 4 muren beluisterd. Nee, dat is echt zo. En Willem van der Klei, die is binnengekomen en... Die gaat, ga je de kaars even dadelijk aandoen? Ik ga de kaars... Ik steek gewoon de hele studio in de fik. Zet het maar een lichte laaien, wat maakt het mij uit? Ik ga er eerst even kijken of ik dat allemaal zo... Even de bril even aanreiken aan meneer Van der Klei. Van der Klei. Van der Klei. Meneer Van der Klei, bent u er klaar voor? Ja. Nou, wat leuk, kort en bondig. Geef hem een briefje in de hand. En dan gaat hij voor de eerste keer vandaag. Je moet nog allemaal even een klein beetje oefenen. Hallo! Kan het even rustig hier, ja? We zijn hier met een serieus programma bezig, ja? Zo. We zijn op de lucht. We zijn gewoon dat je zegt on-air. Meneer Wilco van der Klei. Willem van der Klei. Willem van der Klei. Willem van der Klei, neem me niet kwalijk. Dank u. U kunt beginnen aan uw eerste gedicht. Dat is door... Waar gaat het over? Speciaal van Armand voor deze. Dus deze, als je luistert... Deze is speciaal voor jou. Is het alleen de voorkant? De achterkant was een proefje. Was de achterkant even dat je zegt... De achterkant was een proefje. Een proefje? Ja. Wat proefje? Het staat een beetje het is handmatig geschreven. Dus hij moet even kijken, dames en heren, voor het beste resultaat. Willem van der Klei gaat nu beginnen aan het eerste gedicht van Armand voor deze. Oh, nou, dus, Willem, kom je er even bij? Ja. Even mijn muziek bij kaarslicht. Yeah. Van Armand voor Dees. Lieve Dees, van jou hou ik het meest. Met kaarslicht vervul ik je wens, in plaats van je mannetje met die dikke pens. Omdat ik je mis als je er niet bent, een klein hartje voor zo'n grote vent. Dus lieve schat, ik zie je straks. Deze woordjes niet per brief, phone of fax. Ik hou van jou en blijf je voor altijd trouw. Mijn Deesje en allerliefste vrouw. Viva Hollandia. Willem, ik vond het goed, ik vond het leuk. Ja, ik vond het echt, de eerste. Hè? Ja, die houden we erin. Willem dan, Willem, je mag terugkomen. Ja, Willem mag er dadelijk nog één. Zullen we er dadelijk nog één? Hij moet er dadelijk zeker nog minimaal 3 doen. Nog minimaal 3. We gaan misschien... maar eerst eventjes dan voor Ammo, even voor deze. Dat Willem, welke plaat Viva Hollandia zegt, jij hoort erbij. Ja, hij wilde... Willem doet dan ook de platenkeuze, hè? Oké, want hij wilde ook graag, hoorde ik het ook al achteraf, graag een romantische plaat aanvragen. Een romantische plaat doen we dan even. Viva Hollandia van Wolter.